We zijn weer in Tokyo Disney Sea en we gaan vandaag met de massa mee. We willen een fastpass voor Toy Story Mania. Dus we gaan zo snel mogelijk die kant op. Rustige dag zou worden vandaag, dan moet je naar kijken joh mensen. Moet niet gekker worden, iedereen wil een fastpass voor Toy Story Mania. Dat is gewoon, elk park is dat gewoon zo'n populaire attractie, niet normaal. Het was echt een insane lange rij, maar het duurde uiteindelijk echt, nog geen 10 minuten. En we hebben de fastpass voor Toy Story Midway Mania. Nee, niet Midway, het is gewoon Toy Story Mania. En we mogen pas om 2:30 erin. En het is nu rond 8:45 's morgens. Het park is net open. Dus we gaan even de loterij proberen voor Big Band Beat. Want dat is echt de show die je ook gezien moet hebben hier zo. Ja, dat werkt met een loterijsysteem. Je moet zo'n entreekaartjes scannen. En dan kan je een ticket winnen om die show te mogen kijken. Dus ik hoop dat het lukt, want die show wil ik zien. Nou. Tokyo Disney Sea heeft nog een paar themadelen die we nog niet gedaan hebben. En één daarvan is Sport Discovery en daar zijn we nu. En dit is Aquatopia, daar gaan we als eerste in. En de eerste indruk is dat het heel erg lijkt op Discoveryland uit Disneyland Parijs. Maar dan op een goede manier. Een mooie versie, een beetje Jules Verne. Ja, heel mooi. Echt heel leuk. We gaan nu in Aquatopia. Autopia op water. Ik vind het leuk en ik heb er zin in. Zin in. Zin in. Ik hoor hem wel, maar ik zie hem niet. Oh, hij zit in de draaikolk. Oh, hij ook. Hey, Sigourney! Ah! Dat is wel grappig. We zijn net in Aquatopia geweest. Een attractie op het water met een trapless trap. Dat is een rare zin. Het was heel diep. Ik was echt bang dat ik zou verdrinken. En ja, ik hoopte niet dat ik in het water zou vallen. Want stel je voor, je valt in het water, ben je nat. Maar er is meer. Want er is ook nog een tweede Aquatopia. Die slaan we even over, want het mag van hun niet 2 keer in Aquatopia. Nou gaan we in Finding Nemo attractie. Ben ik wel überhaupt een beeld? Ja, het is hartstikke lang. Je moet op het scherm kijken of het Ja, maar ik kan ook niet achteruit lopen zonder te kijken. Opnieuw. Opnieuw. Die mensen willen er door. Lopen en filmen. Kan niet achteruit lopen? Nee, vind ik heftig. Dat kan ik niet zo doen. We gaan nu in de Nemo Friends Sea Rider. Een nieuwe attractie in Tokyo Disney Sea over Nemo Friends. Die over de Sea Rider. Nou, wat wil je nog meer in je leven? Ja, achter deze muur is de oceaan. We hebben een dam gebouwd om al het water tegen te houden. Oh nee, paniek, paniek! Oh, een tsunami is coming! Mensen, waarom zijn jullie allemaal niet in paniek? Zo slecht geacteerd ook. Vreselijk. Spring na Mickey Mouse. さあみんな水平線を目指してありがとう皆さん助かったよ
Arabian Coast. Maar ik moest gewoon even kijken hoe het met Shaldu is. Want ik vind Shaldu gewoon zo leuk. Even kijken hoe het met zijn avonturen gaat. We liepen net nog even Mermaid Lagoon in. Want een vogeltje had ons verteld dat we daar speciale characters konden ontmoeten. En dat is gelukt. We hadden Donald Duck en Goofy in een scuba diver outfit. Echt super vet in foto's. En niemand minder dan Max. We kwamen gewoon Max tegen. Kijk nou hoe cool dat is. Nou echt. Weet je gewoon wat ik meemaak. Dit was me-making. Oh, wat een vreselijk verhaal. En nu gaan we kijken naar de Happiest Celebration on the Sea. Iets met Duffy. Ik hou van Duffy. Het is eindelijk tijd voor de Fastpass voor Toy Story Mania. Moet je kijken. Hoe is deze ingang? Het is echt niet normaal. Het is hun gewoon gelukt om Toy Story subtiel aan te pakken en stijlvol. Niet dat hysterische Toy Story Playland. Dit is gewoon hoe het moet zijn. Dit is echt helemaal geweldig. Dus we gaan nu in Toy Story Mania. We houden het weer voor gezien in Tokyo Disney Sea. We hebben vandaag een hopper ticket. Als je een 4-daagse pas hebt, pak je de eerste 2 dagen moet je kiezen. Dus we hebben de eerste dag gekozen voor Disneyland, de tweede dag voor Disney Sea. Dag 3 en 4 mogen we hoppen. Het is nu de derde dag, dus we mogen hoppen. Wat een goed verhaal. We gaan nu met de monorail naar Disneyland om naar de rest van de dag door te brengen. Even kijken wat we leuks gaan doen in Tokyo Disneyland. Hè? Dat is een leuk verhaal. We gaan even lekker wat eten hier zo. Ik heb een hamburger van Mickey Mouse. Kijk nou even. Het is Mickey Mouse hamburger. Oh, geweldig. De porties zijn wel klein, want patat en drinken is niet zo heel groot. Dit is denk ik smal in Nederland. Wat verdurie, maar ja, hamburger van de vorm van Mickey Mouse. Wat wil je nou nog meer? We gaan nu in de Jungle Cruise. Ze hebben hier ook een Jungle Cruise. Ik hoop dat ze de Backside of Water hebben. En hele leuke grapjes. Hè? Denk je dat ze leuke grapjes gaan maken? Ik denk het wel, maar we snappen het niet. Oh ja. Nee. Maar jij snapt zo vaak ook mijn grap ook niet. Nee, maar het is ook niet grappig. Ik zou nu willen zeggen, ik vlinder niks aan. Maar ja, die grap mag niet meer. Wel jammer, wel jammer. Hey Stef. Stef. Wat vond je van de wachtrij? Ja? Maar mij wist het nou niet zo heel erg te boeien.
Chill maar. Hukka, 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 hey. Hukka, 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 hey. 行きましょう。旅の日ですが、今日からなんと3週間予定します。皆さん心の準備ご予定大丈夫そうですか？なんか旅なので頑張っていきましょう。ご覧ください。この美しい輝きはホタルなんですよ。ホタルが光るのは恋人探しと目的もあるんだそうです。あそこに見える鳥は実は今湧いた空のバチュアルにかけて春の神様を呼び起こしましょう。せーの、ぞっ。見てください、この雄大なアフリカ大草原、いろんな動物がいますね。おやおや。乗り切って大きなあくびをする。Terwijl we in de rij stonden voor de Jungle Cruise ging de zon onder en hij had een speciale avondversie van de Jungle Cruise. Het was echt bizar goed. Dit is echt de beste Jungle Cruise die ik ooit gezien heb. De Backside of Water en projecties en Lion King muziek. Ja, het was niet eens gek. Het was gewoon super vet. Dat was Let's Party Gras. Echt een geweldige show. Echt niet normaal. Het was echt heel erg leuk. En daarmee sluiten we deze avond af. Morgen nog één laatste dagje in Tokyo Disneyland. Gaan we hoppen tussen twee parken. Echt super veel zin in. Dus tot de volgende keer. Hi, wat gezellig. Dank voor het kijken. Tot alle fans. Vreselijk.